In Tietzeg is men druk dwaande met de taalrieden van quarantaine. Een theatrale kuier door Tietzeg en Park Vijversburg. Stil eens. Hoe laat is het? Ik jawel. Jij stoort ik. Nee, het gaat net over COVID. Het steek is ook al skreun voordat de pandemie in 2019 begon. Het is dus ik al 2 keer eerder aanlast. Ik ga jet dat er aan de andere kant van de straat wij mensen in quarantaine zitten. Het gaat dus over dat er een rambad is in Tietjerk. En van nu daar worden er een hele grote theatrale voorstellingen maken. Daar kunnen ze een theatrale kuiertocht verwachten waarin ze net alleen theater zorgen, maar ook dans en zang. Ja, nou, de kaartverkoop is al uit aanzetten, maar meestal het rent al aardig, dus wil je hem dat net missen, dus dan zoek dat ze. Zorg naar de website en bestel kaarten. Hè? Het belooft echt heel leuk te worden.